Hey, hallo, kom binnen. Wat eet Griet? Ja, Griet, wat is er Oh heer, alles? wat is in de koelkast, in? Ja, van alles, jong. Oh ja, en wat dan? Zeg, door mijn berg wel, zit wel een speciaal botertje. Dat is gewoon een botertje. Nou, heb ik melken en zit ik dat om. Zit ook mijn berg wel, optimaal met 0% vet. Hey, een echte artiest die heeft toch een drank in de koelkast? Ja, ik heb een oorafdeling. Zo, doe maar. Dit is het slokje afdeling, zeg maar. Zit het pilsje en het drankje en zo het heen. Bist toch een drankorgel? Op het eten windje of een cola berenburgje, dat vind ik wel lekker op thee, ja. Maar dan mij maar aan en we beginnen met jongens even. Ja, en maar tijdens optredens dan doe ik dat net. Ik zal even de hond eruit laten, hè. Hey, ons is de hoender even uit. Is het terug, Cindy? Nee dus. Cirkel van klippen, dat draait rond. Als ik zijn spiegels sjouw. Nee, pak jongen had het net eens jongen. Hoeveel had het kosten zijn er voor dadelijk? Ja, dat is hartstikke leuk zo. Ja, vind ik leuk. 180? Eerst 180 zei ze. Maar het meeste zit er doorheen de jammer in. Ja, nee, vervelend vind ik. Ja, dat is kijk. Meeste doen het dus niet, hè. Sinds want sjop het door, sjop door het veel maar hoor. Ding burt, dat is de wien, bij Reines in het skin. Het is een hele mooie taal, het Fries, maar op een gegeven moment, als je het echte geven Fries kan, dan weet je net meer wat je zingt. Want daar de vroeger had jij in spreken, nou, was daar net beroerd van? Stampak. Wat voor stampot? Boerenkool. Mooi spekjes. Heerlijk, hè? Ja, echt. En rookwast dan? Rookwoord ben ik net bij van. Tja, en wat vies je dan nog meer lekker? Siepels, dat is ook zo lekker, hoor. Ga zee. En pasta's maak ik eruit. Lekker.